Wij hebben vanavond, ja, hier de check ligt daar nog, €40.482,16 opgehaald voor de Robberen. Dat is een heel mooi bedrag. En waar is dat geld voor bedoeld? Ja, het geld gaat naar, dat maken wij over naar de stichting Robberen Palliatieve Zorg. Die stichting krijgt waarschijnlijk dit jaar door de opbrengsten van alle teams weer een bedrag van tussen 5 en 6 miljoen euro binnen. En zij gaan dat besteden aan de palliatieve zorg voor kankerpatiënten. En dat kan, ja, dat kunnen allerlei doelen zijn afhankelijk van welke aanvragen er bij de Robberen binnenkomen. En hoe kunnen mensen dat aanvragen? Nou, individuele mensen kunnen dat niet aanvragen. Wat wel kan is dat individuele mensen een verzoek kunnen indienen bij bijvoorbeeld hun huisarts als ze gebruik willen maken van een van de vakantiehuisjes van de Robberen. De Robberen heeft 8 of 9 vakantiehuisjes in bezit. En die kunnen door behandelende huisartsen van kankerpatiënten worden aangevraagd om mensen daar gratis een week vakantie te laten vieren. Dat is wat op individuele basis geregeld kan worden. Daarnaast is het zo dat instellingen die zich bezighouden met de palliatieve zorg in welke zin dan ook. Noem bijvoorbeeld de stichting Twentse Wensambulance heeft ooit al geld gehad van de Robberen. Dat kan een hospice zijn, dat kan een ziekenhuis zijn die speciaal een kamer wil inrichten voor kankerpatiënten of voor familie van kankerpatiënten. Hoofdhuidkoelers die gebruikt worden voor patiënten die bijvoorbeeld een chemokuur ondergaan. En om te voorkomen dat ze heel snel haaruitval krijgen. Als je dan, het blijkt in de praktijk zo te zijn, als je je haren dan koelt, dat die chemo geen vat krijgt op je haar. Dus daar wordt ook bijvoorbeeld heel veel geld aan uitgegeven. En zo zijn er nog talloze andere projecten. Dus iedere zorgverlener die denkt van, hey, wij zijn bezig met de zorg voor kankerpatiënten en die heeft een concreet doel waarvoor die graag geld wil hebben, kan dat aanvragen bij de Robberen. Zijn jullie nog een beetje bijgekomen van het weekend, van het lopen? Ja, inmiddels iedereen stond er weer fris en fruitig bij vanavond. We zijn natuurlijk alweer een dag of 4 verder. En ja, je merkt wel gedurende zo'n hele week dat je nog redelijk vermoeid bent. Maar zo langzamerhand is iedereen wel weer geland. Zo mag je!